gezegd dat het Rijk aan mijn volk weer kracht en grootheid schenken zal. Geloof ik onvoorwaardelijke trouw aan Adolf Hitler, mijn Führer. En aan het Rijk dat hij zal stichten. En wij beloven, mijn kameraden, niet te zullen rusten, voor wij allen zullen geworden zijn soldaten van de Führer, met lijf en ziel en hart en geest. Daarom, mijn kameraden, sluiten wij deze jarenvergadering met een groet aan onze Führer. Adolf Hitler, zie! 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 Een goedenavond. Vandaag behandelen we de politieke collaboratie in de periode tussen augustus 41 en einde 42. Het is de tijd van de opkomst en de doorbraak van de grootste politieke concurrent van het VNV, de D-vlag, die hand in hand met de algemene SS Vlaanderen zal willen inschakelen in het groot Germaanse Rijk der Duitse natie en daarom hoe langer hoe meer door de partij en door de SS vanuit Duitsland zal gesteund worden. Tijdens deze periode wijzigt de internationale oorlogssituatie zich aanzienlijk. Na de inval in Rusland behaalden de Duitse troepen er aanvankelijk grote successen. Maar reeds in december 41 werden ze voor Moskou tot staan gebracht, de eerste keer dat de Duitsers nu eens geen terrein meer veroverden. Een veelbetekenend feit. In diezelfde maand december 41, na de aanval op Pearl Harbor, traden daarboven de Verenigde Staten in de oorlog, wat al evenzeer een wending van de oorlogskansen liet voorzien. Yesterday, December 7, 1941, a date which will live in infamy. The United States of America was suddenly and deliberately attacked by naval and air forces of the Empire of Japan. I ask that the Congress declare that since the unprovoked and dastardly attack by Japan on December 7, 1941, a state of war has existed between the United States and the Japanese Empire. Bijna een jaar later, in november 42, landden de Amerikanen inderdaad in Noord-Afrika. In 1942 nam ook de Duitse bezetting in België scherpere vormen aan. Om te beginnen werd in oktober 42 de verplichte arbeid in Duitsland ingevoerd, de gevreesde herhaling van hetgeen zich in 1418 had afgespeeld. Menige opgevorderde dook onder en ging het verzet versterken. En intussen was de Duitse SS midden 42 begonnen met de wegvoeringen van Joden uit België. Ook de ellendige voedselbevoorrading duurde voort. Het beeld van de correcte bezetter uit de zomer van 40, die de bevolking zogezegd een helpende hand had gereikt, was door dit alles weggeveegd. De collaboratiebewegingen die al deze Duitse dwangmaatregelen goedkeurden, althans in het openbaar, geraakten nog meer geïsoleerd in het geheel van de bevolking. De haat tegen hen groeide. Het hoeft daarom niet te verwonderen dat de eerste dodelijke politieke aanslag op een collaborateur vanwege het verzet al in september 41 werd uitgevoerd. En van dan af zullen de gewapende politieke aanslagen niet meer ophouden. Van einde 42 af vormde de ordehandhaving de problematiek nummer 1 voor de bezetter en werden de collaboratiebewegingen in het defensief gedrongen. We komen hierop in latere programma's nog uitvoerig terug.
In september 1941, na 15 maanden bezetting, schreef Reder, de chef van de Duitse bezettingsadministratie te Brussel. Van een gedeeltelijk berustende en afwachtende sympathie in het najaar van 1940 heeft de stemming in het bezette gebied zich tot het stadium van de verborgen haat en de innerlijke vijandschap ontwikkeld. Voor het eerst krijgt men de indruk in een vijandig bezet gebied te leven. De collaborateurs worden als landverraders nog veel meer dan de bezetter door de meerderheid van de bevolking gehaat, beschimpt en bedreigd. Precies in de maand september 1941 besloot de Duitse SS-leiding een nieuwe politieke beweging in Vlaanderen te gaan steunen. De Duits-Vlaamse arbeidsgemeenschap, of afgekort de D-vlag. De D-vlag was trouwens enkel als politieke beweging nieuw, want als culturele organisatie bestond ze al sinds 1936. De centrale figuur van Vlaamse zijde in de vooroorlogse D-vlag was Jef van de Wielen, met rond zich Leuvense hoogleraren en studenten als initiatiefnemers. Van de Wielen, die nu enkel jaar geleden overleed, is enkel tot een gesprek, maar niet tot een tv-interview bereid geweest. Van de Wielen werd in 1903 te Deurne geboren als jongste zoon van een veekoopman en latere burgemeester van Deurne, August van de Wielen. In 1923 werd Jef regent Germaanse talen. 10 jaar later, terwijl hij te Aarschot les gaf, behaalde hij via examens voor de centrale jury het kandidaatsdiploma in de Germaanse filologie. Daarna schreef hij zich aan de Universiteit te Leuven in, waar hij 1935 promoveerde tot dokter in de Germaanse filologie. Hij bleef in het onderwijs als ateneumleraar. Michiel van Meensel, die inmiddels overleden is, herinnerde zich in 1976... bij de voorbereiding van een tv-interview nog zeer goed zijn vroegere medestudent en collega Van de Wielen. Hij was geweldig dynamisch, ik kon het goed zeggen, en was zeer vlug om een situatie of iets te doorgronden. Ja. Dat hij op ons sporen was, 10 jaar ouder natuurlijk. Ja, ja. En Jef Van de Wielen dan, die had onmiddellijk enkele professoren rond zijn vinger. Onder andere professor Van de Weijer. Ja. Heb je dat eens van gehoord? Ja, ja, ja. Die keek fantastisch op naar dat fenomeen van de Wielen. Het vermelde waard is dat Van de Wielen tijdens de bezetting heeft bevestigd dat hij reeds in 1932 in Duitsland, te Frankfurt am Main, deelgenomen heeft aan geuniformeerde SA-vergaderingen en aan straatgevechten tegen sociaaldemocraten en communisten. Na de oorlog heeft hij die uitspraak wijselijk bestempeld als een oratorische overdrijving. Maar u heeft dat misschien zelf gehoord tijdens de oorlog? Er had meermaals daarmee geprotst. Dat ze daar waren, dat ze niet gekend had met de SA. En dat heeft u ook geloofd? Ja, geloofd, ja zeker. Er had dat zo gebracht dat ze me eens geloven moest. Nee? In 1934 stichtte Van de Wielen het tijdschrift Germania, het blad van de gelijknamige kring van studenten in de Germaanse filologie, dat toen slechts 2 jaargangen kende. Ja. Merkte men daar al een zekere, zou ik zeggen... Duitsvriendelijkheid. Ja, Duitsvriendelijkheid. Die merkte men dadelijk. Ja. En niet alleen bij Van de Wielen, maar ook bij professor Van der Weijer. Die maakte openlijk propaganda in zijn cursussen voor het nieuwe Duitsland. In november 1936 werd een drietal vooraanstaande leden van Germania opgenomen in het voorlopig redactiecomité van het nieuwe tijdschrift De Vlag, waarvan Van de Wielen hoofdredacteur werd. In hetzelfde jaar 1936 was inmiddels ook de Duits-Vlaamse arbeidsgemeenschap, afgekort de D-vlag, opgericht. De kring Germania bleef daarnaast bestaan, maar een aantal professoren en studenten in de Germaanse filologie en de geschiedenis werden ook lid van de D-vlag. Van Duitse zijde traden academici uit het Rijnland op de voorgrond, onder wie de historicus Frans Petri, die tijdens de bezetting een grote rol in het militair bestuur zal spelen. Maar de hoofdrol aan Duitse zijde werd toch gespeeld door Rolf Wilkening,
met wie Van de Wielen reeds voor de oorlog bevriend was. Wilkening was leider van de Außenstelle West van de Reichsstudentenführung en was als zodanig belast met contacten met West-Europese studentenorganisaties. Na elk van zijn talrijke reizen in Vlaanderen bracht Wilkening aan het Duitse propagandaministerie over de politieke toestand en de ontwikkeling van de Vlaamse beweging getrouw verslag uit. Er zijn duidelijke aanwijzingen voor dat de D-Vlag-organisatie al voor de oorlog financiële steun uit Duitsland ontving, onder meer via de Volksbund für das Deutschtum im Ausland, die toen al in SS-vaarwater zat. De D-vlaggers in ons land werden immers reeds in 1935 van Duitse zijde als de volksgenoten in Vlaanderen bestempeld. Officieel had de D-vlag voor de oorlog enkel de culturele toenadering tussen Duitsland en Vlaanderen tot doel, onder meer door uitwisseling van leraren en studenten, de organisatie van cultuurdagen afwisselend in een Duitse en een Vlaamse stad en het uitgeven van het tweetalig Duits-Vlaams tijdschrift De Vlag. Maar zo uitsluitend cultureel was de vooroorlogse D-vlag nu ook weer niet, want toen in augustus 1939, dus in volle mobilisatie, de D-vlag cultuurdagen te Münster in Duitsland werden gehouden, bracht het gezelschap Vlamingen in Kluis daar een bezoek aan onder meer een ijzer- en staalbedrijf en aan een opleidingsschool voor piloten waar ook nog een gezellig onderontje werd gehouden met leden van het Duitse Condorlegioen. En ook in Vlaanderen was bekend dat het Condorlegioen zich nogal opvallend tijdens de Spaanse burgeroorlog had ingezet, zodat terecht de vraag mag gesteld worden wat zoiets met cultuur te maken had. U ziet daar iets anders ja, in. Wij Vlamingen, denk ik, ja. Ja, nee. Ik zie daar ook iets anders in. Oh ja. Maar dat is enkel te verstaan uit de tijd van het Derde Rijk zelfs. In die tijd heeft men geen widerspruch, geen tegenspraak gezien daarin dat een commandant van een opleidingscentrum een gezelschap van culturele vereniging uitnodigt voor een avond om met hen te spreken enzovoort. In het nationaal-socialistische Duitsland werd dat toen als normaal beschouwd. Werd als normaal beschouwd. De staat heeft alles in handen. Het is niet mogelijk, als men een nog zo zuivere culturele gezelschap of Duits buitenlandse gezelschap hier in Duitsland uitnodigt. Het is niet te vermijden dat de politieke achtergrond, de almachtige staat, in het spel komt. Het is niet te vermijden. Was de vooroorlogse D-vlag een louter culturele beweging, zoals zij steeds heeft aangevoerd? Dem Schöne nach schon. Aber door de jaren ben ik toch dahinter gekomen dat ook verkleidete politische beziehungen in gang waren die speculierten met een eventuele ontwikkeling. Van der Wielen had vom ersten Augenblick an zich immer sterker in diese Richtung entwickelt. Ich erinnere mich, das war 1938, denke ich, was jedenfalls ein D-Flag-Kongress von vor dem Kriege in Löwen. Nicht? Und dann kamen sie an die Fahne hoch singen. Nicht? Und das war altijd ein Lied, was mir nicht heel sympathisch war. Nicht? Und ich stand dabei, nicht? Habe in der zweiten Reihe, habe aber nicht so gemacht und dergleichen. Und dann fing der Van der Wielen an und sagte, hier ist einer im Saal, der hat nicht einmal die Arme gehoben und hat nicht mitgesungen. Er hat mich öffentlich in der Versammlung angepöbelt und hat mich disqualifizieren wollen damit, dass er sagt, einer ist es, der sich hier ausschließt und das nicht mitmacht.
Er is in de Vlaamse beweging steeds altijd een strekking geweest die in het Duitse volk een broedervolk, een stamverwant volk zegt. Wel, ik geloof dat daar ook de deervlag uit ontstaan is om die contacten die er steeds geweest zijn tussen de Vlaamse beweging en Duitsland, om die opnieuw in het leven te roepen. Ik meen ook dat, dat moet er wel bijgezegd worden, dat op het ogenblik dat die deervlag ontstond, dat er ook een sterke nationaal-socialistische inslag was in die deervlag. Reeds voor de oorlog dus bedoeld. Voor sommige D-vlag vooraanstaande was de Duitse inval in België een bevrijding. Zo ook voor Frans de Hoon, die na zijn krijgsgevangenschap in februari 1941 eerst lid werd van de Algemene SS Vlaanderen en later tot hoofddienstleider bij de D-vlag werd aangesteld. Ik heb de Duitsers, uitgaande van mijn toenmalige standpunten, heb ik de Duitsers nooit als mijn vijanden beschouwd. En konden zij dus mij niet komen bezetten, konden ze mij hoogstens komen bevrijden. U heeft Van de Wielen natuurlijk van zeer dichtbij gekend. Hoe was zijn geestesgesteldheid bij het begin van de bezetting? Dat wilde hij niet opstrijden, hij was de begeistering zelf aan. Hij was zeer erfreud. En er geloofde daaraan dat jetzt de stunde voor Vlaanderen gekomen zijn. En waarschijnlijk ook voor zichzelf, om die verbindingen jetzt die aangeknüpft worden waren sinds jaren jetzt uit te spelen. In 1940 was Jef van de Wielen nog lid van het VNV, voorlopig althans, want volgens Verbeele had Van de Wielen echter toen al andere oogmerken in zijn achterhoofd. In de zomer van 40 stelde Van de Wielen zich zeker niet vijandig op tegen het VNV. Heeft u daar een verklaring voor? Ja, in aanvang was schon sprake van een sammlung. Hij verzoek allerdings om VNV in een gewisse richting te brengen. Ten slotte was VNV sterk, niet waar? Om VNV zu de Flemische SS'en, zu de SS'en, zu een nationaal-socialistische tendensen, zodat met VNV van dort open verhandeld werden konden. En daher had er sogar Van de Wielen, zo heb ik het gevoel, een opdracht in het VNV te gaan, om die eens mee te bewerken. Maar inmiddels had Van de Wielen reeds in juni 1940 toelating gevraagd om de activiteit van de D-vlag te hervatten en het gelijknamig tijdschrift opnieuw te publiceren. Reder weigerde. Wellicht omdat de Duitse bezettingsadministratie met de opnieuw gestarte D-vlag de wind uit de SS-richting voelde komen. Geen wonder als men weet dat Jef van de Wielen al van in oktober 40, dus van beide stichting, lid van de Algemene SS Vlaanderen zal worden. In feite was hij dus een SS-onderzeer in het VNV. Maar reder of geen reder, in augustus 40 verscheen het tijdschrift De Vlag toch opnieuw, ongetwijfeld dankzij de steun van Wilkening en de propagandaabteilung, en werd de D-vlag-organisatie in dat eerste oorlogsnummer als deel van het Germaanse front bestempeld. Dat de D-vlag dit was, bleek ook al uit de radiotoespraak van Van de Wielen in de zomer van 1940. Wij wenden ons koersbewust naar de nieuwe horizonnen. Het stikkende kleed van eeuwenvervreemding valt van ons af. Weer golft in ons en machtiger, vreugdiger dan ooit de polsslag van ons Germaans verleden en van onze Germaanse verbondenheid. Alle slagbomen zijn gevallen, alle hindernissen weggeslagen. Aan de westelijke rand van een groot Duits rijk dat revolutionair gebroken heeft met alle laksheid en alle lafheid, dat orde en vreugde over het oude West-Europa brengt, richt Vlaanderen zich op uit de 300 jaar lange verbeten en verdoken teweerstelling tegen ontaarding. Als de westelijke voorpost van de grote Germaanse gemeenschap, zelfzeker en zelfbewust, onszelf in denken en doen, staat de Vlaming als volwaardig lid in de groot-Germaanse volkenverbondenheid, volkengemeenschap, bloed bij bloed, broeder naast broeder. Hij heeft dus reeds zeer vroeg de lokstem van de toekomst gehoord. Ik geloof niet dat dat een lokstem was, zonder dat Belgen
dat ze zes hopt om in het gezag dat zeer Joseph gets de traditioneel bij zo de Flemish SS den de politiek werd jetzt abseits van dort uit gemaakt. Volgens Jos Henskens, een inmiddels overleden naaste medewerker, was chef van de wielen een geschikte voorman die allerlei bekwaamheden bezat. Een uitstekend redenaar, een man met grote populariteit in studentenkringen, opvallend begaafd met een zeer goed geheugen, sympathiek door zijn gulheid. Maar hij had ook duidelijk verscheidene gebreken. Hij was een bon vivant en een lustige dronkaard, wat hem de bijnaam Chef Cognac bezorgde. Grootsprakerig, maar in de grond schuchter. En daarom naar buitenuit soms brutaal, graag gevleid en zeer gevoelig voor relaties met vooraanstaande, ordeloos in zijn werk, sterk beïnvloedbaar en ook zeer ambitieus. U zegt dat Van de Wielen een ambitieus man was. Ja, inderdaad. Hij had ambities. Hij had de ambitie van leider te worden van Vlaanderen. Landsleider Vlaanderen. In de zomer van 1940 stelde Van de Wielen zich kandidaat voor het ambt van directeur-generaal van het middelbaar rijksonderwijs. Maar het was de VNV-gezinde romanschrijver en had de neemleraar Philippe de Pillessijn, die werd benoemd. In oktober 40 werd Van de Wielen dan toch secretaris van de nieuw opgerichte Vlaamse cultuurraad, waarvan de West-Vlaamse priester Cyril Verschaven symbolisch het voorzitterschap waarnam. Verschaven had al sinds de Eerste Wereldoorlog een grote invloed op de ontwikkeling van het Vlaamse nationalisme uitgeoefend. Zijn romantisch pan-germanisme bracht hem tot sympathie voor het nationaalsocialisme, al had hij geen werkelijk inzicht in het politiek systeem dat erachter stond. Verschaven was een mysticus, een dromer die zich vooral als de geestelijke raadsman van het Vlaams nationalisme opstelde. Als letterkundige was hij ook gevierd in Duitsland. In 1936 ontving hij trouwens de Rembrandtprijs. Bij het begin van de bezetting achtte ook Verschaven het uur van Vlaanderen gekomen. Onder die titel schreef hij een hooggestemd manifest waarin we onder meer lezen... Het uur der overwinning. Een Duitslands zege is Vlaanderens zege. In zoverre als zij Vlaanderens toekomst wijd openstoot, is het uur van vele mogelijkheden. Het uur van Vlaanderen. Duitsland deed het slaan. Nooit hadden wij het zelf doen slaan. In onze loyoteit jegens onze staat, die ons nooit iets anders als tijd en cultuurverlies in onschatbare mate bezorgde. Nog verwonderlijker dan zulke tekst is het feit dat Verschaven als priester al einde 1940 de richting van de Algemene SS Vlaanderen uitging en van begin 1941 af in de Duitse en D-vlag propagandamachine werd ingeschakeld en gebruikt. In het najaar van 1940 begon de D-vlag met de financiële steun van de propagandaabteilung en de daaraan verbonden Rolf Wilkening een grootscheepse campagne van culturele manifestaties. Propagandareizen naar Duitsland werden voor letterkundigen en kunstenaars van bij ons ingericht. Duitse kunstenaars, toneelgroepen en orkesten traden voor Duitse soldaten en voor de bevolking op. En dat alles geheel of gedeeltelijk buiten het militair bestuur om. Deze manifestaties bezorgden de D-vlag een grotere bekendheid en deden het ledenaantal aangroeien. In tal van steden werden plaatselijke afdelingen opgericht. De nieuwe leden waren veelal VNV'ers, want Staf de Klerk had zijn leden het wachtwoord gegeven ook bij de D-vlag aan te sluiten en te trachten er sleutelposities te bezetten. Maar de min of meer harmonieuze verhouding tussen het VNV en de D-vlag duurde niet lang. Ofschoon het militair bestuur de D-vlagleiding had duidelijk gemaakt dat ze zich enkel met cultuur mocht inlaten, bewoog de D-vlag zich van 1941 af op het terrein van de politiek. In mei 1941 voerde Wilkening geheime besprekingen met het SS-hauptamt te Berlijn. Ze hadden tot resultaat dat de D-vlag op een onopvallende manier aan de Duitse SS werd ondergeschikt. Maar, zo zagen wij in een vorig programma, op dat ogenblik hoopte de chef van het SS-hauptamt, Gottlob Berger, nog
dat met het VNV zoete broodjes te bakken waren. Staf de Klerk bleef echter op zijn stuk staan en aanvaarde de samenwerking met de Algemene SS Vlaanderen enkel op voorwaarde dat het VNV het overwicht zou krijgen. En Berger wenste nu juist het tegendeel. Wegens de afwijzende houding van het VNV besloot Berger in de herfst van 1941 benevens de Algemene SS Vlaanderen ook de D-vlag politiek te gaan steunen. Berger was de chef van het SS-hauptamt, de politieke centrale van de Duitse SS en als zodanig de rechterhand van Himmler wat de SS-politiek in de bezette gebieden betrof. Uit de mislukking van het plan Kammerhofer, u weet nog wel, om het VNV en de Algemene SS Vlaanderen in één organisatie samen te brengen, trok Berger de conclusie dat er met het VNV geen land te bezeilen viel en koos voor de D-vlag als toekomstige enige nationaal-socialistische partij in Vlaanderen. De Algemene SS Vlaanderen was inderdaad zowel kwantitatief als kwalitatief geen succes geworden en moest trouwens steeds meer soldaten aan de Waffen-SS leveren. Daarentegen trok de D-vlag met haar culturele activiteiten veel volk aan en bovendien waren vele VNV'ers lid van de D-vlag. In oktober 1941 werd Berger algemeen voorzitter van de D-vlag. Dat betekent meteen dat de D-vlag in het SS-complex werd ingeschakeld, met andere woorden, de D-vlag als SS-instrument. Berger is eigenlijk, als Van de Wielen de stichter is geweest van de D-vlag, en dat was hij, dan was Berger de pleegvader ergens. De baas. Ja, ik zou, ja. Ja, hij patroneerde dat. Ja. Daardoor ontstaan dus reeds bindingen. D-vlag, SS. Dat was alles in het volgen der verveling der politiek van VNV. Dat zette nicht dorthin geen mussen. Niet waar. De D-vlag übrigens is nur gegrondet worden nachdem Van de Wielen enttäuscht door de politiek van Von Von zich gelöst had als Von Von en dan de eigen weg gegangen is. En er is gewild worden, weil er im Gegenteil Staf de Klerk, der een flamagantische Führer war, niet waar, een goede kerl, aber flamagantisch. Bedoelt u romantisch? Ja, romantisch was dat. En bedoelt u dat Van de Wielen veel realistischer was? Ja, zeker. Waarvoor de Duitse realistischer? Ja, in de machtpolitiek zoekt men natuurlijk die middelen die men gebruiken moet om aan de macht te komen. Want Berger had natuurlijk Van de Wielen en Van de Wielen had Berger entdeckt, niet waar? Want ze hebben gemeinsam een gemeinsame politieke macht. En wat zag de Duitse, u heeft daar gesproken van zijn vooroorlogse goede diensten, zou ik zeggen, in de schoot van de D-vlag in Germania. Wat zag dan die Duitse SS in Van de Wielen? In Van de Wielen zagen ze even een mens die niet, waar ze die Duitsers schon in België herrschten, ervorderen had met zijn germanische denken, zonder zo'n vele jaren voor krieg, waar er niet vooruitgezien werden konden, dat die Duitsers eenmaal herrschen worden, zo'n Duits gezind waren, germanisch, Groot-Germanisch gedacht. Ja. Hoe is eigenlijk de D-vlag in de SS-politiek ingeschakeld geworden? Ja, na de mislukking van de Algemene SS als politieke organisatie wordt die taak overgenomen door de D-vlag. Vermits N. Van de Wielen op dit ogenblik reeds de SS-richting toegedaan was. O ja, hij was reeds lid van in oktober 40. Ja, en vermits ook aan de Duitse kant in de D-vlag SS-figuren aanwezig waren, lag het voor de hand dat de D-vlag de taak van de Algemene SS zou overnemen. Nachdem het niet gelungen was, Staf de Klerk van voor te gewinnen, voor die politiek die dan de D-vlag gemaakt had, niet waar, war es gewiss klar, voor dat ze zijn S-hauptamt, niet waar, dat ze Van de Wielen een wink gegeven hebben, zunächst mal zelf bij de SS bij te treden.
Und dann die Flemische SS dazu gebracht haben, jetzt davon, wo nicht wollte, an der D-Flach anzuschließen, umgekehrt der D-Flach an der SS anzuschließen. Das war gewiss die Politik des SS-Hauptamtes. Dus, het is dus omdat het VNV het samengaan met de algemene SS heeft afgewezen, dat de Duitse SS besloot de hand te leggen op de D-Flach. Dat zou dan de partij worden. Ja, ja, ja. Met ingang van de 1 september 1941 werd de Algemene SS Vlaanderen in de Duitse Rijks-SS ingeschakeld en werd nu geheten de Germaanse SS in Vlaanderen. Maar ook de D-Vlag ging zich geleidelijk aan op Duitse modellen inspireren. Zij was organisatorisch beslist een kopie van de NSDAP en zij stond ideologisch 100% achter de nationaal-socialistische ideologie. Zowel de Algemene SS Vlaanderen als de D-Vlag onderschreven de Germaanse rijksgedachte onvoorwaardelijk. In de vlag van augustus 1941 schreef Van de Wielen dat zijn organisatie ernaar streefde de nieuwe orde politiek gestalte te geven in het Groot Germaanse Rijk der Duitse Natie. Het Groot Germaanse Rijk der Duitse Natie, dat geroepen is om voor de komende eeuwen de orde in dit werelddeel te vestigen, haar uit te bouwen en te verdedigen, kan alleen deze taak met onaangevochten zegenzekerheid op zich nemen indien de verschillende delen van dit rijk zich op dezelfde ordening hebben ingesteld. Wij willen geen grensland zijn, maar grensmark. Wij willen niet half zijn, maar heel. De rijksgedachte die is een Europese gedachte die wij doorheen heel de Europese geschiedenis zien ontwikkelen. Vanaf het Rijk van Karel de Grote over het Habsburg en het Burgondische Rijk enzovoort. En die gedacht wordt als een overkoepelende idee van Europa. Dus niet zozeer het vasthouden aan een strak organisatorisch staatkundig geheel, maar wel aan een werkelijke Europese gedachte. Waar dus de onafhankelijke staten, zoals wij ze kenden voor de oorlog, een minder belangrijke rol in gaan spelen. Maar laat mij het zo zeggen dat er een streven bestond om van de in beginsel van de Germaanse landen een bondsstaat te maken. Dat is te zeggen, dus de verschillende volkeren van die Germaanse landen die zouden zich aaneensluiten, zouden bepaalde taken gemeenschappelijk doen, maar de culturele aspecten van die verschillende volkeren zouden volgens hun eigen volksaard bewaard blijven. Dit in tegenstelling dus met bijvoorbeeld wat wij gezien hebben, wat wij zien in het VNV, het streven naar een soevereine, onafhankelijke Duitse staat, dus volgens het oude model van de reeds bestaande nationaalstaten in Europa. Wat door Duitsland wellicht moeilijk kon aanvaard worden. Het WNW was in de ogen van Jef van de Wielen en Rolf Wilkening, was het WNW en Staf de Klerk en zijn mannen en zijn vrienden enzovoort, de leiders dus van het WNW, waren flaminganten in de oude zin van het woord. Romantische betekenis. Romantische flaminganten, nationalisten, Vlaamse nationalisten. Maar zonder een echte innerlijke betrekking voor het Duitse Rijk, ook niet voor het nationaalsocialisme, voor de nieuwe orde, die natuurlijk een nationaalsocialistische moest zijn. Een echte innerlijke betrekking hadden ze niet daartoe. Zo dachten, dat was de gedachte van Jef van de Wielen en Wilkening, en zij wilden met de D-Vlag en met de Vlaamse SS een nieuwe politieke kracht in Vlaanderen stichten, die Vlaanderen dan helemaal aan de zijde van het Rijk, van het Nationaal-Socialistische Rijk en van Hitler wilden brengen. Ik geloof, of liever, ik ben overtuigd dat het VNV nooit nationaal-socialistisch is geweest.
Er waren daar te veel tegenstellingen. Er was om te beginnen het feit dat het VNV toch wel zeer sterk christelijk, confessioneel beïnvloed was. Terwijl, we moeten daarin duidelijk zijn, het nationaal socialisme zei het dan dat het geen godlogenende doctrine was, maar dan toch zeer sterk afstand nam van de bestaande kerkelijke organisaties. Ja. Het VNV en de D-vlag waren beide voorstanders van de politieke collaboratie. Beide aanvaarden de hegemonie van Duitsland op het vasteland. Beide beleden het nationaal socialisme. VNV-leider Staf de Klerk onderschreef in september 1941 zelfs de Germaanse rijksgedachte onder voorbehoud van de vrijwaring van de Nederlandse taal en cultuur en van de handhaving van de volksaard. Maar het groot verschil met de D-vlag bestond hierin, dat het VNV aan de weliswaar beperkte zelfstandigheid van Vlaanderen bleef vasthouden, terwijl die voor de D-vlag als provincialisme en politiek van de klokkentoren werd afgedaan. Tegelijkertijd ontstaat er dus een nieuwe politieke stroming via Van de Wielen en zijn Duits-Vlaamse arbeidsgemeenschap, die, in tegenstelling met het VNV, geen Dietse verzuchtingen hebben of voorhouden, maar eigenlijk naar buiten volledig de Duitse kaart spelen. Niet zoals door velen beweerd of sommigen beweerd is geworden van een Anschluss of wat ook, maar van een integratie van Vlaanderen in het Germaanse Rijk. Wat was dan het verschil tussen een integratie en een Anschluss? Een Anschluss hield in dat alle Vlaamse staatsburgers, of hoe je het dan ook noemen wilt, Duitse staatsburgers worden, zoals dat gebeurd is met de Oostenrijkers, onder andere. Dus volledige integratie. Waar tegenover de integratie van Vlaanderen in het Germaanse Rijk inhield dat Vlaanderen binnen bepaalde perken zelfbeschikkingsrecht had in die Germaanse context. Maar laten we nu eens even concreet spreken. Wat zou er dan van al de rest van het gemeenschappelijke leven overblijven? Want u spreekt altijd van de culturele autonomie zou gevrijwaard worden. Maar er zijn vele andere dingen dan de cultuur, dacht ik, in een gemeenschappelijk leven. Hè? De economie. Denkt u dat daar Vlaanderen nog enigszins zelfstandig had mogen optreden? Ik denk aan financiën, ik denk aan economie, ik denk aan militairen en dergelijke. Ja, also, realpolitisch gezien, als we dat realpolitisch zien, zou dat waarschijnlijk onmogelijk geweest zijn. Ja. Ik denk nog altijd aan een uitspraak van Jeff van de Wielen tegenover mij voor hij stierf. Ja, als Hitler waren overleden, nietwaar, dan kon de leider van het groot Germaanse Rijk Janssens van Antwerpen geweest zijn. Dat is een illusie. Dat is een illusie. U noemt dat, geloof ik, Don Quixotisme. Dat waren dromen. Ja. Dromen die ook Léon Degrelle hadden. Ja. Dat zijn dromen geweest, Don Quixoterieën. In het VNV werd voor de oorlog steeds sterk beklemtoond, uitgaande van de volksgedachte, ook de Germaanse verbondenheid. En in die zin had men absoluut geen bezwaar tegen een samenwerking van Germaanse staten. Maar naarmate die rijksgedachte, vooral bij de Duitsers, verward werd met groot Duitse land, werd dat natuurlijk een zeer dubbelzinnig en een bedrieglijk begrip in het VNV. En de ene verwierp een hele spel, maar in feite was men bereid in een grotere eenheid samen te werken op voorwaarden dat men de eigenheid van ons volk erkende en dat we ook over de voldoende vrijheden beschikten om die eigenheid in alle omstandigheden te bevorderen en te bewaren. Wij merken dat de collaboratie van het VNV gericht is op
uiteraard na een Duitse overwinning, het oprichten van een Dietse staat. Die Dietse staat die zou onvermijdelijk ten opzichte van Duitsland een sterke macht geweest zijn. En ik meen dat Duitsland dat niet op zijn westflank kon verdragen. Anderzijds zien wij een streven dat toen reeds in Europa opgang begon te maken, namelijk een verminderen van de soevereiniteit van de nationale staat, het meer gaan denken in grote ruimte. En die politiek werd meer voorgestaan door de SS. En vandaar dus het onderscheid. Maar ene keer dat het een idee was dat zij evolueerden naar een gauw, was het natuurlijk voor het VNV totaal onaanvaardbaar. Er is ook iets wat het VNV nooit heeft willen aanvaarden. Dat is de idee van de Rijksgauw Vlaanderen. Ja. Het VNV heeft wel willen aanvaarden, zeer duidelijk, een groot Germaans Rijk. Ja. Waarin Vlaanderen deel van zijn prerogatieven, buitenlandse politiek, militaire politiek, economische politiek zou afstaan, maar waar toch een duidelijk Vlaamse nationaal-socialistische staat zou blijven bestaan. En dat was voor het dat was voor de D-vlag bijzaak geworden. Dat was inderdaad bijzaak geworden. U zegt Vlaams Nationaal Socialistische Staat, ik zeg Vlaams Nationale Staat. Laten we zeggen dat de nationalistische gedachte liever, dat is nog een verschil met nationaliteitsgedachte, de nationalistische gedachte bij het VNV bleef overwegen, terwijl de D-vlag het nationalisme als het ware achter zich liet. Mm. Om op te gaan in wat men dan zou noemen een supranationaal geheel. Waarin verschilde het VNV van de D-vlag in zaken de rijksgedachte? Het hoofdzakelijk verschil is dat het VNV het zag als een samenwerking van tamelijk vrije staten in een groter geheel. Zoals we nu zouden kunnen spreken van een Europa, waar ook de staten samenwerken. Daar waar de D-vlag meer het Duitse standpunt van Himmler aanvaarde, dat was een soort bundeling van Germaanse staten onder één strakke leiding. Dat men ook moeilijk het verschil zag tussen een gauw en een eigen staat. Het VNV wilde dus een statenbond. Het VNV wilde een statenbond. Een bond van zelfstandige staten. Van zelfstandige staten. Het zag zeer duidelijk in dat Duitsland hoe dan ook een hegemoniestelling zou hebben in Europa. Maar het wenste voor zichzelf het behoud van een onafhankelijke Duitse staat. Terwijl dus de D-vlag een, naar mijn gevoel, meer realistische politiek voerde, gericht op een bondsstaat. Wat men tegenwoordig zou noemen een federale staat. Ja, ja. Met andere woorden, het VNV wilde een statenbond, een bond van zelfstandige staten, ja, waaruit elke staat zich kon terugtrekken. Inderdaad. Terwijl de D-vlag een bondstaat wilde, waarvan de delen slechts een zeer beperkte zelfstandigheid, ja, zouden kennen, laten we zeggen, bijna uitsluitend op het gebied van de cultuur, het culturele vlak. Ja, ja. De D-vlag zag voor zich een Germaanse ruimte, waarin dus heel Vlaanderen zonder nog grenzen te zien kon werken. Terwijl opgenomen zijn in het geheel. Opgenomen in het geheel. Waardoor dus Vlaanderen als het ware geen grenzen meer had, zich kon uitbreiden naar waar het ook wilde. En dus ook dat gebied dat tot die Germaanse bondstaat behoorde niet meer als buitenland beschouwde. Men gaf dus eigenlijk de nationale zelfstandigheid op. Men deed dus abstractie van de indeling van Europa in staatsnationalisme. Ja, inderdaad. Voor de Duitse SS-leiding, zoals trouwens ook voor Hitler, stond het vast dat de bezette Germaanse gebieden, dus ook Vlaanderen, na de verwachte Duitse eindoverwinning bij Duitsland zouden aangehecht worden. Dat werd begrijpelijkerwijze naar buitenuit niet luidop gezegd, maar op grond van weergevonden documenten is het duidelijk dat de Germaanse rijksgedachte eigenlijk een Duitse expansiedrang verborg. Ook nu nog
hebben D-vlag en SS-leiders het moeilijk om te aanvaarden dat de Duitse SS-leiding eigenlijk op Anschluss aanstuurde. Berg heeft brood gezien in de D-vlag. En ik heb hier een document van de 27 augustus 1941, waarbij dus Berger aan Himmler mededeelt dat de Algemene SS Vlaanderen samen met de D-vlag Vlaanderen op de Anschluss zou voorbereiden dus. De D-vlag, conclusie, de D-vlag zou dus gebruikt worden als een soort van SS-instrument. Ja, goed, maar ik was daarbij. En ik heb dat woord Anschluss niet eenmaal gehoord. En dan was het ook niet nur zo dat die Algemene SS daar was om soldaten te werven, niet waar, zonder om in Vlaanderen zelf een partij te ondersteunen welke de weg heen würde die met de nationaalsocialisme die de Duitsers wensten te gaan. Die de Duitsers wensten te gaan. Maar meneer Verbeelen, politiek maken met een Duitse ohne zich met in het zo versteken. Maar meneer Verbeelen, het is toch zeer eigenaardig. Telkens als ik een document aanhaal waarin voorkomt uitspraken van de hoogste leidingen van de Duitse SS, waar telkens gesproken wordt van de Anschluss die in Vlaanderen, met Vlaanderen moest gebeuren, nietwaar, neemt u het niet aan. Wel, dat zijn documenten, nietwaar, die wij weergevonden hebben van de hoogste leiding van de Duitse SS. Ja, dat wilde, ik kan nur zeggen wat ik persoonlijk erlebt heb. Wat ik persoonlijk metgemaakt heb. Niet waar? Dat is voor mij wichtig. Zeg ja, er kunnen documenten in diesem zinne bestehen. Aber die Flemische Führung hat geglaubt, ehrlich geglaubt, sie arbeiten mit den Deutschen zusammen, um später zu gemeinsamen Lösungen zu kommen. Nicht nur für das Deutsche, auch für das Flemische Problem. Meneer Verbeelen, ik hoop dat u met mij zult akkoord zijn dat een aantal Vlamingen die in de collaboratie hebben gestaan tijdens de oorlog, meer dan eens, ik zou zeggen veelvuldig, hun wensen voor werkelijkheid hebben genomen. Zeer dikwijls. Dat gibt es in der Politik immer. Dat mensen die etwas Großes erstreben, enttäuscht werden oder nicht waar ihre Wünsche für Wirklichkeit, also zu verwirklichen suchen. Dat is toch logisch. Maar u heeft nog enkele maanden voor het overlijden van Chef van de Wielen in verband precies met dat probleem iets vernomen. Mag ja, inderdaad, van de Wielen, in tegenstelling met hetgeen ik tot dan toe had gedacht, heeft mij bevestigd dat een figuur zoals Berger een annexionistische figuur was. Nog eens, het zal wel zo zijn dat voor een groot gedeelte bij de Duitsers alleen maar de idee, de imperialistische idee van het annexionisme in zijn klassieke vorm leefde. Maar daartegenover moeten we toch stellen dat wij dat niet mogen verwarren met datgene wat Van de Wielen bedoelde, of die imperialistische strekking niet zomaar in de schoenen van een dokter Van de Wielen kunnen schuiven. Nee, maar meneer De Hoon, als ik toch even mag u naar de realiteit terugbrengen, dat de beslissingen werden toen, en ongetwijfeld na de oorlog, ook niet genomen door Chef Van de Wielen, maar die werden genomen door een Himmler en een Berger. En dat was van 1943 af zeer duidelijk dat die de beslissingen namen. Zij zouden uitmaken wat het zou zijn. En dan wil ik u ook nog herinneren aan het feit dat Chef van de Wielen zelf, nietwaar, gesproken en geschreven heeft van het Groot Germaanse Rijk der Duitse Natie. En dat is een uitdrukking die ik nooit zal vergeten. Ja. U hebt gelijk wanneer u zegt dat de Duitsers het bij een gebeurlijke Duitse overwinning beslist voor het zeggen zouden gehad hebben. Ze zouden het in ieder geval, of er nu een de D-vlag er niet gekomen was, of wel gekomen was, of nu alleen het VNV er gekomen was met zijn Duitse staatsgedachte, zij zouden het voor het zeggen hebben gehad. Dus de enige realistische politiek die een Vlaming kon voeren, was een politiek erop in te spelen. Van laat ons erop inspelen en laat ons trachten van door onze stellingname invloed uit te oefenen en op die manier voor Vlaanderen te bereiken wat we bereiken kunnen. Laten wij misschien, en ik hoop dat u bij mij kan aansluiten, laten we veel eerst stellen dat naar buitenuit de term Germaanse rijksgedachte werd beleden, maar dat zulks voor de Duitse en de Vlaamse SS een camouflage was voor de Groot-Duitse rijksgedachte voor de Anschluss, waartoe het VNV zich daarentegen nooit heeft verklaard. Dat moest zich weer liggen.
Die Flemische SS had niet groot Duitse politiek betreden. Was die Duitse in hintergrond gewisse Duitse gedacht hebben, dat is een andere angelijkheid. Meneer Verbeelen, dat woord Anschluss, niet waar, dat de Duitse SS overwoog, volgens onze bevindingen, dat gaat niet door uw keelgat. Maar wil ik dan nog een bewijs geven, als het dat nu niet overtuigt, was het ook geen teken aan de wand. Dat de Vlaamse SS, dus de algemene SS Vlaanderen, die op dat ogenblik al Germaanse was geworden, zeer sterk financieel werd gesteund door het SS-hauptamt. Ik ga u nou precieze cijfers geven. 50.000 Reichsmark per maand, dat is 625.000 frank van toen, dat is een tiental miljoen van nu, per maand. En dat is bij mijn weten niet zo gek voor een organisatie die nauwelijks 1000 man telde. Haha, ik wou wat zeggen. Het is toch een zelfverständelijkheid als de Flemische SS betaald worden die organisatie van Duitsland binnen in de politiek der Duitsen ineen paste. Maar daarom... Alles was Flemische politiek. Vlaamse politiek of Duitse politiek? Voor Van de Wielen en Verbeelen was dat misschien niet hetzelfde, maar Berger, die én van de Develag én van de Algemene SS Vlaanderen de uiteindelijke chef was, liet daarover niet veel twijfel bestaan. In de vlag van januari 1942 verscheen een toespraak van Berger onder de titel Vlaanderen und das Reich. En hieruit dit veelbetekenend citaat. Vlaanderen is nog een staatkundig, nog een territoriaal begrip. Moesten wij op dit ogenblik Vlaanderen tot een staatkundig begrip opvoeren, dan zou het verkwijnen. Het zou gedwongen zijn zich als een egel op te rollen om in zijn afweer naar alle richtingen, Frankrijk, Engeland, Duitsland, geen mogelijkheid meer te vinden om voedsel op te nemen. Als territoriaal begrip is Vlaanderen op dit ogenblik al even onmogelijk, omdat essentiële stukken van zichzelf voor altijd zouden losgerukt worden, zullen losgerukt worden en daardoor definitief zouden losgerukt blijven. Wij vatten Vlaanderen veeleer als een volksbegrip op. Vlaanderen is voor ons het Vlaamse volk in zijn geheel. En Jeff van de Wielen kon moeilijk anders dan de taal van zijn meester spreken. Enkele citaten van Jeff van de Wielen zullen volstaan om het officiële D-vlag-standpunt ten opzichte van de Anschluss-gedachte te verduidelijken. Om te beginnen zijn er de doelstellingen van de D-vlag, zoals Van de Wielen die heeft omschreven. Onvoorwaardelijke trouw aan het nationaalsocialisme. Onvoorwaardelijke trouw aan het Rijk. Onvoorwaardelijke trouw aan de Führer. Wie spreekt tot ons, onze landesleider, dokter Van de Wielen? De landsleider gaat in een indrukwekkende stilte de belofte van trouw afnemen, nadat de kaderleden met een imponerende overtuiging in akkoord hebben geuit op de drie vragen gesteld door dokter Van de Wielen en waarvan de eerste betrekking heeft op de onvoorwaardelijke trouw aan het nationaal socialisme. Onmiddellijk en onverdeeld en geen ander doel streven te kennen dan de bouw van het Rijk. Zijn zij daartoe bereid? Ja! Met een vuur te marcheren doorheen alle gevaren welke een misdadige wereld en de machten der onderwereld voor hem en daarmede voor u hebben gesponnen. Deze gevaren te trotseren, ten eer te staan in te overwinnen, ook als het zijn moet met een inzet van geheel uw wezen, ja als het moet met een inzet van uw leven, zijt gij daartoe bereid? Ja! Dit te bevestigen in een plechtige belofte die voor u de kracht krijgt van een vrijwillige eed en waarmede voor uw maagschap, voor uw vrienden en vooral uw bekenden te treden. Zijt gij daartoe bereid? Ja! Kameraden, sta dan recht. Ik spreek u eerst de belofte formule voor. Overtuigd dat het Rijk aan mijn volk weer kracht en grootheid schenken zal, beloof ik onvoorwaardelijke trouw aan Adolf Hitler, mijn Führer, en aan het Rijk dat hij zal stichten. Zij die de belofte niet hebben afgelegd, met geslekte arm, ik zal in de formulen voorzeggen. Overtuigd dat het Rijk aan mijn volk weer kracht en grootheid schenken zal, beloof ik onvoorwaardelijke trouw
Adolf Hitler, mijn Führer. En aan het Rijk dat hij zal stichten. En wij beloven, mijn kameraden, niet te zullen rusten, voor wij allen zullen geworden zijn soldaten van de Führer, met lijf en ziel en hart en geest. Daarom, mijn kameraden, sluiten wij deze jarenvergadering met een groet aan onze Führer. Adolf Hitler, zie! Voorts is er de brochure van Jeff van de Wielen op zoek naar een vaderland, die eind 1942 verscheen. Hieruit blijkt duidelijk dat er geen verschil was tussen de opvattingen van de Devlag en de Algemene Zes Vlaanderen over de Germaanse rijksgedachte. Overigens, sinds de herfst van 1941 was de Devlag een schakel in het SS-raderwerk geworden. Zo schreef Van de Wielen over wat hij noemde de grondvesten van het komende rijk der Germaanse volksgemeenschap. Zij liggen gereed in de leer van het bloed. In de leer van het ras en de rasgemeenschap, de bloedgemeenschap, de nationaal-socialistische leer. En de bouwmeester heeft de opbouw reeds aangevat. En leidend gaat hij ons voor. De bouwmeester van het komende rijk, Adolf Hitler, de leider, onze Führer. In het materieel naar elkaar groeien van alle rijksdelen zal Duitsland de leidende functie vervullen, omdat in Duitsland de leer werd opgebouwd en haar praktische verwezenlijking reeds een heel eind weegs heeft afgelegd. Omdat Duitsland reeds door zijn geografische ligging de kern vormt van het Rijk. Omdat Duitsland door de inzet van miljoenen zijner zonen nu reeds de macht bezit om ordenend op te treden. Nochtans voelde Van de Wielen zich af en toe genoodzaakt om zich af te zetten tegen de beschuldiging, als zou de D-vlag de Anschluss willen. Hij wilde er zelfs niet over praten, want ook hij wist dat dit een teerpunt voor de Vlamingen was. En wat uiteindelijk het geleuter betreft van verduitsing, mijn kameraden. Wat is verduitsing? Verduitsing is door dwangmaatregelen de Duitse taal, de Duitse zeden en gewoonten opdringen aan volken die deze Duitse taal, deze Duitse zeden en gewoonten niet bezitten. Door dwangmaatregelen trachten een hoogcultureel volk, voor ons het hoogstculturele volk ter wereld, namelijk het Vlaamse, trachten te verduitsen. Dat uitgaande van een rijk dat geleid wordt door Adolf Hitler is in zichzelf een zo domme, zo grove belediging van de Führer en van het nationaalsocialisme dat ik weiger daarop in te gaan. Ik schop dergelijke beledigingen verachtelijk van mij af. En ik zeg u, mijn kameraden, dit is de eerste maal, maar ik onderstreep, dit is ook de laatste maal, dat er vanwege de Vlaams-Duitse arbeidsgemeenschap op dergelijke onzin werd en nog wordt geantwoord. Wij marcheren, wij kijken niet meer om, wij marcheren voor het Rijk, ook al blaffen alle heldenhonden van de wereld. Maar elders kwam de aap dan toch duidelijker uit de mouw. Moet ik staatsdenken, vormelijk denken, formalistisch denken? Moet ik juristisch-liberalistisch denken? En ik stond voor Vlaanderen voor de volgende keuze. Aan de ene zijde de vermolmde, democratische, antinationale Janboel van de Belgische staat. Aan de andere zijde de bleekneuzige staatsoplossing van een dienstenstaat. Met het dwangkamisool van voor alle eeuwen verplicht te zijn in het kielzocht te varen van overzeese mogendheden. Of de eenvoudige en pure aansluiting van Vlaanderen bij Duitsland, dan koos ik bij God de Anschluss van Vlaanderen bij Duitsland. Van de Wielen had er geen bezwaar tegen Vlaamse eigenheid op te offeren ten bate van het Rijk. Moet de sterkte, de eenheid en de grootheid van het Rijk bergen, dat er een deeltje verloren ging van Vlaanderens verworven cultuurgoed en cultuureigenheid. Bij God, ik zou ten voordele van de rijkseenheid en de rijksterkte verkiezen dat stukje van Vlaanderens cultuurgoed te laten verloren gaan. Veel liever dan terug in een zogezegde eigenheid, in een zogezegde zelfstandigheid, langzaam weg te kankeren, langzaam weg te zinken in het moeras van de volksdood.
wanneer Van de Wielen zegt dat hij de Anschluss verkiest boven België of de Duitse staat, dan kan ik mij van verplaatsend in die periode en vertrekkend vanuit de Rijksgedachte, kan ik mij daarbij aansluiten. En inderdaad zou ik op dit ogenblik liever een Anschluss bij Rijksduitsland gehad hebben dan het voortzetten van een Belgische staat of een Duitse staat. Dus maar dat sluit de Rijksgedachte niet uit. Berger schreef namelijk in 1943 een brief aan Reder met zijn plannen voor een Gauw-Vlaanderen, een Gauw-Wallonië en een Germaans beheerste Gauw-Brabant of Brussel. En Berger deelde tevens het inzicht van Himmler mee. En mag ik u laten opmerken dat Berger en Himmler aan de leiding stonden, dat het na de oorlog tot een Anschluss van Vlaanderen met het Rijk zou komen. Is de toestand niet zo, of de situatie niet zo, meneer De Hoon, dat Van de Wielen wellicht hoopte om ook voor Vlaanderen enige vorm van zelfstandigheid achteraf te kunnen bekomen, maar dat in de algemene SS, dat daar de lakens werden uitgedeeld in de eerste plaats door Himmler en in de tweede plaats door Berger. Ja. En dat de realiteit is. Wij moeten natuurlijk die realiteit onder ogen zien. Maar ik meen dat de enige politiek die op dit ogenblik kon gevoerd worden, indien men dan toch collaboreerde, dat de enige politiek die men kon voeren een reaal politiek was die daar rekening mee hield van, kijk, de Duitsers zijn de sterke, wij kunnen aan de Duitsers geen eisen of geen voorwaarden stellen. De titel van de brochure Op zoek naar een vaderland was eigenlijk een schimpscheut tegen het VNV. Van de Wielen maakte zich vrolijk over de zelfstandigheidseisen van de VNV-leiding, die volgens hem eigenlijk nog op zoek was naar een vaderland. Van de Wielen had zijn vaderland allang gevonden, het Groot Germaanse Rijk der Duitse natie. Geen wonder bijgevolg dat de Duitse SS-leiding met ingang van augustus 1942 bereid was de D-vlag massaal te financieren. Ik zal u even als voorbeeld geven de sommen die de D-vlag ontvangen heeft tijdens de bezetting. In 1942 was dat reeds 500.000 frank van toen per maand. Maar in 1943 is dat opgelopen tot 30 miljoen frank waarde van die tijd. En in 1944 zelfs 42 miljoen frank. Maar dat was geld uit het buitenland, meneer De Hoon. Ja. Uit Duitsland. Uit diegene die hier binnengevallen was. Ja. Die ons hier overrompelde. Dat is juist gezien vanuit een Belgisch standpunt. Gezien vanuit de collaboratie hebben wij de Duitsers, let wel op, ik stel mij terug in de periode, ik zeg niet dat ik er op dit ogenblik geen andere opvattingen op nahoud, maar ik stel mij terug in de periode 1940, dan werden door degenen die gingen collaboreren, die voorbestemd waren om te collaboreren, werden de Duitsers niet als invallers, maar ik zou wel zeggen als bevrijders ontvangen. Ja, dat was dan door een zeer geringe minderheid. Dat was inderdaad op dit ogenblik door een zeer geringe minderheid. Na hetgeen voorafgaat zal het wel duidelijk zijn waarom Reichsführer SS Himmler het over onze D-vlag had. Dat kon hij van het VNV niet zeggen. En precies ten aanzien van het VNV hadden Himmler en Berger met de D-vlag een speciale bedoeling. In oktober 1941 schreef Berger aan Himmler: ik hoop door middel van de vlag in samenwerking met de SS Vlaanderen de ons vijandige krachten langzaam maar zeker uit te schakelen. Die vijandige krachten waren voor Berger het VNV en het militair bestuur te Brussel dat het VNV steunde. Die D-vlag SS, om die met D te beginnen, daar had ik altijd de indruk, en de militairverwaltung had ook de indruk, dat waren trojanische Pferde, diese Angebote zur Zusammenarbeit. Denn die wollten nur unsere Dienststellen und unsere Befugnisse, die wir hatten, aushöhlen und sich selber an die Stelle setzen. Und wenn Einzelne drin waren, dann arbeiteten sie mit aller Kraft dagegen, um uns zu liquidieren in irgendeiner Form.
Vooral Berger had voor het VNV niets dan misprijzen over. In september 1941, nadat zijn poging om het VNV onder SS-controle te krijgen mislukt was, schreef Jan Himmler... Deze lieden willen ons gebruiken om van de Führer een verklaring te bekomen dat zij de scheppers zijn van Vlaanderens toekomst. Wat hem betrof, zou het VNV dat zeker niet zijn. Om de toekomst van Vlaanderen te scheppen, stonden anderen klaar die tot meer inzet bereid waren. Nachdem VNV tatsächlich den Weg nicht gehen wollte van deze politiek, die we schon berührt hebben, dan war es klar ersichtlich dat de SS, de raffinarbeidende SS-Hauptscham, en zo VNV aan die zijde te zwingen om den Weg ruimen te lassen voor een nieuwe partij, de Flemische SS. En waarschijnlijk heeft de Klerk duidelijk het gevaar aangevoeld toen hij in december 1941 van de Wielen in feite tot een soort tot de orde riep. Hè? Ja. Van de Wielen moest de politieke actie, hij moest daar vanaf blijven. Hij moest zich tot de veel onschuldiger cultuur beperken. Zo niet zou de Klerk alle VNV-leden de Deevlak doen verlaten. Maar hij heeft het niet gedaan. Heeft hij nooit gedaan? Hij heeft het niet gedaan, want dat is waar misschien een fout en dat is waar waarschijnlijk een fehler. Elias heeft het dan wel gedaan, een hele tijd later. Zo speelt. Elias had het niet. Es war zu spät, und zweitens nicht diese Ausstrahlkraft, diese Überzeugungskraft, diese Liebe der Gefolgschaft. Es war zu spät. Aber ich glaube, dass, ich glaube sogar zu wissen, aber genau nicht, ich habe es nur gehört, dass von deutscher Seite damals schon die Leitung in VNV gewarnt worden ist, nichts auf diesem Gebiet zu unternehmen, also nichts gegen Van de Wielen. Van de Wielen doen zo lassen. Een weiter. Bedreiging. Ja, zo'n bedreiging. Hij stond zo onder schutst. Ja. Onder de schutst der SS, niet waar? Dat is maar klaar. Onderstuwing van Wilkening en Berger. En ook uit eigen beweging heeft Van de Wielen zich dan in die strijd geworpen. Strijd aan de ene kant VNV, aan de andere kant D-vlag Algemene SS. Nou, mag ik u vragen of die strijd om de macht, dat die blijkbaar veel belangrijker is geweest dan alle mogelijke ideologische meningsverschillen. De zaak zal wel parallel gelopen hebben. Strijd om de macht en ideologische meningsverschillen. Ik geloof dat er zonder ideologische meningsverschillen zou er binnen de collaboratie een strijd om de macht zou geweest zijn, maar zou niet zo sterk geweest zijn zonder die ideologische tegenstellingen. Dus het één is mede een gevolg van het ander. Nu ben ik van oordeel dat elke politiek strijd om de macht is. En dus ook de D-vlag-politiek strijd om de macht. Es ging nicht da um Weltanschauung, denn die lagen im Grunde, solange sie Vlaanderen betrafen, nebeneinander. Auch de Klerk bij de Germanien und so weiter. Es ging rein, klar gezien, om die macht. Van de herfst van 1941 af zat het VNV nu al met een tweede concurrent opgescheept. Na de Algemene SS Vlaanderen, de D-vlag. Tegenover de D-vlag paste de VNV-leiding een andere tactiek toe dan tegenover de Algemene SS. Bij de concurrentiestrijd met Algemene SS had de Klerk zijn aanhangers verboden hiervan deel uit te maken. Nu dacht hij sluw te zijn, doordat hij zijn volgelingen zelfs de richtlijn gaf in de D-vlag sleutelposities te bezetten om deze nieuwe en gevaarlijke concurrent onder controle te houden. In beide gevallen liep de VNV-tactiek op een mislukking uit. Maar ondertussen voelde niet iedereen in het VNV zich bij deze koerswijziging gelukkig. Nou, ik heb dat eigenlijk nooit gelukkig gevonden. Ik heb het nooit willen doen. Ik heb het ook niemand aangeraden. Want de berekening was, als er veel VNV'ers in de D-vlag zijn, dan zetten we ze naar onze hand. Het is juist het tegenovergestelde geweest wat zich voorgedaan heeft. Niet waar? Ik vind dat men in dergelijke zaken consequent moet zijn. Men kan niet aan twee ruiven eten. Hè? En dan op den duur is er een concurrentie ontstaan tussen het VNV en de D-vlag. Met dezelfde mensen. Met mensen die eigenlijk, hoe zou ik zeggen, die in twee richtingen getrokken worden. VNV'ers die afgesplitst waren in een zekere zin. En zo in de D-vlag bleven dan. Niet waar? Men doet beter in die zaken klare en duidelijke verhoudingen toe te passen. Niet waar? Ook al omdat men toch moest rekening houden dat de Duitsers
heel goed in het oog hielden waar er mogelijkheden van opbod waren. Meneer De Hoon, was er ook geen kwaliteitsverschil tussen VNV en D-Vlag? Ik wil zeggen een verschil in zaken kwaliteit van zowel de leden en zeker de kaderleden en de leiders. Ja, dat was er. Wij moeten de D-Vlag in haar geheel beschouwen als een conjunctuurbeweging. Zij is, altijd sprekend van de politieke D-Vlag, nietwaar? Zij is ontstaan onder de oorlog, dus daarom dat ik spreek van politieke D-Vlag. Zij is ontstaan onder de oorlog en zij heeft daardoor heel wat mensen aangetrokken die geen Vlaams nationalisten waren, maar die in het perspectief van een Duitse overwinning meende dat zij zich moesten aansluiten bij een collaboratiebeweging en daarvoor eerder de D-Vlag kozen die in hun ogen meer de steun had van de Duitsers dan het VNV. Waren er in het VNV niet veel meer idealisten dan bij de D-Vlag? Ja. Telde de D-Vlag niet veel meer opportunisten? Zeker, zeker. Door het feit dat de D-Vlag dus een oorlogsbeweging was die als politieke organisatie in de oorlog ontstaan was. Daarlangs kwamen een hoop mensen in de D-Vlag terecht die eigenlijk ideologisch gezien, laat men zeggen, nergens stonden. Die alleen maar uit opportunisme, uit de overtuiging van een Duitse overwinning, naar de collaboratie waren toegekomen. Zou u durven zeggen dat de D-Vlaggers en de algemene SS'ers minder idealistisch waren ingesteld dan de VNV'ers? Daar ben ik 100% van overtuigd. Daar ben ik 100% van overtuigd. Daar twijfel ik niet aan. Idealisten, laten we zeggen, die smokkelen niet. Gebeurde dat wel bij de D-Vlaggers? Wel ja, ik heb hier geval van mensen hier in Borst, ja. Die binnen de oorlog een lidkaart van de D-Vlag hadden. En die regelmatig, praktisch om de week twee keren, Frankrijk deden om vlees en graan te halen. En die na de oorlog bij de weerstand waren, hè? Pas op, hè. Bij de weerstand? Absoluut, waren. Absoluut. Ja, de... U kent gevallen? Ik ken gevallen, ja. Absoluut zeker. Kan u daar namen op zetten? Ja, ik kan er namen op zetten. Dat wens ik toch niet te doen. Het feit dat ik hier gewonnen en geboren ben, dat er van die familieleden nog leven, wens ik er geen namen op te zetten. Maar ik kan er geven, absoluut. 100%. Ik kan er ook geven die bij de Zwarte Brigade geweest zijn, die na de oorlog in de weerstand stonden. Hè. Dat kan ik ook. Hè. Het VNV was nu wel als eenheidsbeweging erkend. Het telde einde 1941 circa 80.000 leden. Het kon rekenen op 2 secretaris-generaal, nagenoeg alle Vlaamse provinciegouverneurs, heel wat arrondissementscommissarissen, burgemeesters en schepenen. Maar het moest zijn Dietse aspiraties achterwege laten en het had onder de druk van de algemene SS en het militair bestuur als uithangbord een ideologie aangenomen waarachter niet alle leden 100% konden staan. Het was bovendien meegesleept geworden in een door de Duitsers handig uitgebuite opbodpolitiek volgens het oude en welbekende principe verdeel om te heersen. En dan was er nog de dubbelzinnige toestand rond het Vlaams legioen. Een toestand die door sommigen als bedrog, niet alleen vanwege de Duitsers, maar ook vanwege de VNV-leiding werd aangevoeld. In tegenstelling tot de belofte kwam er geen Vlaamse almoezenier in het Vlaams legioen en werd het legioen zonder meer in de Waffen-SS ingeschakeld en niet als een aparte eenheid behandeld. Bij de ontgoocheling over hetgeen met dat Vlaams legioen gebeurde, voegde zich voor vele VNV'ers ook nog de groeiende ontevredenheid over de concurrentie met de D-Vlag. En dit alles leidde ertoe dat sommigen aan de juistheid van de politieke lijn van de VNV-leiding begonnen te twijfelen. Die twijfel, meneer Oorlaats, die twijfel, waarover liep die? De twijfel liep natuurlijk hierover of wij wel op de goede weg waren in verband met het bereiken van ons doel. Wij zagen dingen gebeuren die ons deden twijfelen aan wat Duitsland wel voor had met Vlaanderen. Wij hebben dus moeten vaststellen dat de algemene SS hier bedrijvig werd.
Haar stelling die strookte natuurlijk helemaal niet met de onze. Wij stonden op zelfstandigheid voor Vlaanderen. In precieze vorm wil ik daarover zwijgen. Maar in ieder geval eigen autonomie voor het Vlaamse volk. En zij stonden natuurlijk in de richting van een annexatie. Vlaanderen opslorpen. Ja. Waarvan we later dan droevige dingen hebben moeten meemaken. Dat ging veel verder nog als van ons gauw maken. Hè. Ik geloof dat ze zelfs verder zo gegaan zijn, vrees ik. Neder-Duits is ook Duits. Wij mochten tot de schaapstal terugkeren van het groot Germaanse Rijk. Quelle affaire. Ja. Het was nog niet zo zeker dat het groot Germaanse Rijk zou worden. Het kon ook zijn dat het het groot Duitse Rijk werd. Hè? Ja, inderdaad. Dat is zo. Min of meer nog in de lijn van dat soort mensen die bereid waren om een koopje te sluiten. Maar zoek dat in godsnaam niet bij ons. Hè? Nee. Dat is niet waar. Je kent de ontwikkeling dus van de D-vlag-politiek. Die van cultuurvereniging, die bestond van voor de oorlog, dat die een politieke vereniging was, een politieke partij als gewild, en die meer en meer de weg opging, geloof ik dus, van een bereidheid om Vlaanderen te incorporeren. Misschien dat ze dan hun eigen taal enzovoort ze wel mochten behouden, maar dat scheen in ieder geval, werden wij losgemaakt van de Nederlandse stam. Ja, de Vlamingen zouden nog gedichten in het Vlaams of in het Nederlands mogen schrijven. Dus ik geloof dat die vrees wel gegrond was. Ja, maar het was, als ik nu een stap verder mag zeggen, die vrees die was zodanig dat wij dan op dat ogenblik dachten, verdorie, wij moeten daar iets gaan tegen doen. En wat dat betreft zijn er dingen gebeurd die beter niet gebeurd waren. Wij meenden dat wij tegenover de Duitsgezindheid van deze, die te Duitsgezind waren, ook een soort Duitsgezindheid moesten gaan manifesteren. Die uitmondde dus bij een soort opbod. We gingen dingen schrijven waarvan onze eigen mensen gechoqueerd waren. Maar die naar buiten moesten dienen om het VNV voor te stellen als werkelijk dus Duitser gezind dan ze waren. Wie op het hoge vlak aan politiek doet. Hè. En vooral als wij als kleine Vlamingen dan moeten gaan kersen eten met dat Duitsland van toen. Dan is dat een heel zware dobber. En dan geloof ik dat wij dikwijls slecht verteerbare kersen hebben gegeten. Ik vermoed dat het zelfs voor u zelf dan, hè, voor uw eigen persoon, zo verregaand was wat er daar in de schoot van het VNV gebeurde. Met het optreden van de leiding namelijk dat u in november 1941 ontslag uit uw VNV-mandaten hebt willen nemen. Wat heeft u daarvan weerhouden om het uiteindelijk toch niet te doen? Mijn ontslagbrief bestaat. Ik geloof dat ik hem nu heb laten lezen. Ja. Ja. En die was uitvoerig. Die was gericht aan dokter Ballet. De gauwleider van het VNV, toen nog. Ik heb hier in die brief, ik heb het met vet gestaan. Ik wil het gevaar niet mijden. Ja, ik wil het gevaar tegemoet gaan. En ik heb dus te verder geschreven, nietwaar. Indien we nu niet van de Duitse vuring kunnen bekomen wat ons als elementair recht toekomt, dan arm Vlaanderen. De Duitse overwinning is inderdaad een voorwaarde voor een Vlaamse overwinning. In onze ogen was dat natuurlijk. Hè? Maar aan die voorwaarde is niet alles onderworpen. Indien de SS een aanslag op ons volksbestaan pleegt, dan moeten wij die afweren. En dan mag het afweren daarvan niet ondergeschikt worden gemaakt aan de voorwaarden gesteld door de Duitse overwinning. En ik geef dus mijn motieven en ik zeg, ik kan dat niet meer volgen. Ik ben niet akkoord met wat er gebeurt. En vanmits wij een autoritaire partij zijn en vanmits ik niet akkoord ben met datgene wat hier gebeurt, moet ik ontslag nemen. Dan heeft Ballet mij ontboden. Ik heb van hem een kaartje gekregen, een parlementair documentje, waarin dat hij me zegt, neem dat allemaal niet zo ernstig. Ik ga u dat beter uitleggen. Kom zondag naar Hotel Schoofs. En ik ben daar naartoe gegaan. En dan heeft hij mij overtuigd dat ik alles wat naar buiten uitgebeurde niet moest voor mijn rekening nemen. Dat ik gerechtigd was eigen gedachten te hebben, eigen standpunten te hebben. Dat ik het autoritaire in de beweging niet letterlijk moest opnemen. En dat ik als het ware het recht kreeg van mijn eigen geweten en mijn eigen standpunten te bewaren. En hij verzocht mij van aan te blijven.
Ik was jong, hij was bejaarder, hij had... hij was parlementslid, hij was volksvertegenwoordiger van het VNV. Ja, en ik had dus voor die mens respect, ik had vertrouwen in hem. En ik heb dus gezegd, goed, ik zal het nogmaals proberen. En ik heb dat gedaan, maar dan heb ik wel twee of drie maanden nadien vernomen dat hij ontslag had genomen. Hij zelf dan wel? Hij zelf ontslag had genomen en dan heeft Theo Brouwens hem opgevolgd. Oh ja, als gauwleider. Als gauwleider van Limburg. Maar meneer Olaerts, excuseer me, maar vindt u dat zelf niet zeer eigenaardig dat dokter Ballet een jongere VNV vooraanstaande aanraadt of afraadt ontslag te nemen? Dat hij de vele argumenten die u ontwikkeld heeft blijkbaar niet zwaar genoeg heeft geacht. En dat hij dan zo korte tijd daarna zelf ontslag neemt. Vond u dat niet eigenaardig? Hoe noemt u zo'n houding? Ik heb dus op dat ogenblik dus geen woord ter beschikking. Maar ik ben geschokt geweest toen ik dus dat vernomen heb. Maar de grond van zijn ontslag heb ik pas veel later ontnomen. Dus dat werd min of meer bedekt gehouden. Waarom? Hij was weg. Hij was, had zijn ontslag gegeven. Maar de echte reden dus heb ik pas later vernomen. Maar toen ik ze dus werkelijk vernam en dat hij zich dus op iets beriep waarop ik me ook beroepen had, ja, en dat hij afwees, toen was ik ontgoocheld. Dat moet ik toegeven. Tijdens de herfst van 1941 was de verwarring in de VNV-rangen groot. In een brief aan de arrondissementsleider sprak Staf de Klerk in september van een malaise. Die malaise komt zeer duidelijk tot uiting in een memorandum dat Frans Daans, lid van de raad van leiding van het VNV, einde augustus 1941 aan het militair bestuur richtte. Daans maakte zich ernstig zorgen om de toekomstige verhouding tussen Duitsland en Vlaanderen, omdat Duitsland de Vlaamse zelfstandigheid niet wilde garanderen. Daals deed ook zijn beklag over hetgeen hij noemde anti-Vlaamse en anti-volkse benoemingen in de magistratuur en de administratie. Hij stelde dat de toestand voor Vlaanderen na meer dan een jaar Duitse bezetting en Vlamenpolitiek nog slechter was dan voor de oorlog. Deze bedenkingen van Daals vormen het begin van een evolutie die voor Daals zal leiden tot zijn ontslag uit het VNV einde 1943. Een ander lid van de Raad van Leiding, Edgar Delvaux, evolueerde in een tegenovergestelde richting. Delvaux werd nog in augustus 1941 door de Duitse SS-leiding beschouwd als diegene die een brug tussen het VNV en de algemene SS kon slaan. Geleidelijk evolueerde Delvaux weg van het VNV. In april 1942 werd hij leider van de Unie voor Hand- en Geestesarbeiders, die hij in uitgesproken nationaal-socialistische richting zal sturen. Is Delvaux na zijn functie daar in de Raad van Leiding van het VNV, is volgens u Edgar Delvaux niet in een andere richting geëvolueerd? Wel, voor zover ik Delvaux heb leren kennen, uit persoonlijk en uit zijn geschriften, heb ik zeer sterk de indruk dat hij meer... laten we zeggen, in zijn denken veel dichter bij, naar het einde van de oorlog toe, veel dichter bij de D-vlag dan bij het VNV stond. Bedoelt u de D-vlag of bedoelt u de algemene SS? Als ik zeg D-vlag, bedoel ik terzelfde tijd SS. Ah ja, terzelfde tijd. Ja. De spanning tussen het VNV en de D-vlag zal naar het einde van de bezetting toe tot een strijd op leven en dood leiden. Het VNV zag inmiddels met leden ogen dat ook de D-vlag zich met de wervingen voor het Oostfront inliet en de inzet van de jeugd in de collaboratie beklemtoonde, twee gebieden waarvan het VNV het monopolie opeiste. Maar ook hier kon het militair bestuur niet werkelijk ingrijpen, vermits de D-vlag op de steun van de Duitse SS-leiding kon rekenen. Het VNV koos dan in 1942 maar voor het machtsvertoon om de tegenstander te verbluffen. Het VNV had in die periode het toppunt van zijn ledenaantal bereikt. Het telde zowat 100.000 leden, met inbegrip van een sterke militie, de Dietse Militie, Zwarte Brigade. Dan ook een vrouwenorganisatie, het VNVV, het Vlaams Nationaal Vrouwenverbond, en een eengemaakte jeugdbeweging, het NSJV, de Nationaal Socialistische Jeugd Vlaanderen. Al die groeperingen waren vertegenwoordigd op de groots opgezette kaderdag die de 14 juni 1942 in het Dudenpark te Brussel werd georganiseerd.
Er waren 7000 aanwezigen uit alle formaties van de partij. Een maand later, de 12 juli 1942, kwamen 12.000 leden van de VNV-militie, de Dietse-militie Zwarte Brigade, op straat. Het was de Tollenarenmars, genaamd naar de aan het oostfront gesneuvelde commandant-generaal van die militie, Raymond Tollenaren. 40.000 toeschouwers schouwden deze grootse machtsontplooiing, die wellicht tegelijkertijd een waarschuwing aan het adres van de Devlag was. Deze manifestaties waren wellicht ook bedoeld om het streven van het VNV naar de macht in Vlaanderen kracht bij te zetten. Maar de macht heeft het VNV nooit kunnen verwerven. Die zou het evenmin van het militair bestuur gekregen hebben. In april 1942 zette de Reichsführer SS trouwens nog een stap verder bij de verovering van ons land door de SS. In die maand slaagde Himmler inderdaad erin een persoonlijke vertegenwoordiger in België te doen aanstellen, SS-oberführer, later brigadevuurder, generaal dus, Richard Jonklaus. Daardoor kreeg Jonklaus bevoegdheid over alle van de Duitse SS afhangende collaboratiebewegingen, zoals de D-vlag en de Algemene SS, evenals over de werving voor de Waffen-SS. Maar Himmler was ook chef van de Duitse politie en kon zijn greep vergroten wanneer hij Jonklaus ook nog politionele bevoegdheid in ons land kon verlenen. Maar daarin zal hij slechts in augustus 1944 slagen, na de wegvoering van de koning en de komst van een burgerlijk bestuur in België. Jonklaus, der gekomen is, der war nicht so, wat zal ik zeggen, politisch versiert, er war meer soldaat. Zijn ganze bedeutung bestand daarin dat ze 2 meter groot waren, blond en blauwaugig. Ich habe ihn so eingeschätzt, dass er für die flämischen Nöte viel, viel weniger Verständnis hatte als Kammerhofer und dass er ausgesprochene SS-Politik machen wollte. Deutsche? Ja, das ist selbstverständlich. Deutsche SS-Politik. SS-Politik. Ja, das ist belangrijk. Ja, das Adjektiv Deutsch ist precies was belangrijk heeft, meneer Verbeek. Gut, Herr De Wilde, dass die Deutschen natürlich deutsche Politik machen, ist selbstverständlich. Ja. Aber es lag bei den Vlamen. Ach, met de Flemische politiek, zeg maar. Jonklaus was dus ook bevoegd voor de controle over de Algemene SS Vlaanderen. Op het ogenblik waarop Jonklaus het bevel overnam, werd de Algemene SS Vlaanderen van Vlaamse zijde geleid door Raf van Hulsen, een gewezen onderwijzer die zich voor de oorlog veel met jeugdbewegingen had ingelaten. Maar van Hulsen vertrok in augustus 1942 naar de Waffen-SS. Hij werd in november 1942 opgevolgd door Jeff-François, de gewezen commandant van de Dinazo-militantenorde. François was in augustus 1941 met de eerste lichting van het Vlaams Legioen vertrokken en was korte tijd aan het oostfront geweest. Evenals zijn voorganger van Hulsen begon François grote kuis te houden. Waarom dacht men precies dan aan u? Omdat zij wisten dat ik hier toch de Dinazo-militie geleid had en zo, nietwaar? En dat ze wisten dat ik ertoe bekwaam was. En wie heeft u dat dan aangeboden? Eerste fase, ik was in Berlijn. En obergroepenvuurder Berger, waar men in Vlaanderen zoveel kwaad van zegt, maar die zo een vriend was van de Vlamingen. Die heeft mij gezegd, François, du bist nicht mehr der Jüngste, zijt niet meer van de jongste. Ik was dan natuurlijk nog jong, ik was maar 41 of 42 jaar. 42? Ja, 42, ja. Oh ja. Je kunt toch niet naar het front. Je bent niet meer einsatzfähig, dus niet meer fysisch sterk genoeg om terug naar het front te gaan. Je gaat intussen nu wat gaan uitrusten naar Vlaanderen. En zo ben ik naar Vlaanderen gekomen om mij uit te rusten. Maar ik moest mij melden bij brigadevuurder Jonklaus. Oh ja. Hij was toen brigadevuurder. Jonklaus, zeer vriendelijk, heeft gezegd, François, neem een keer 8 dagen verlof of 14 dagen.
En nadien komt je terug en bent teruggegaan. En nu neemt gij het bevel over de algemene SS. Ik heb hem de opmerking gemaakt. Brigadevuurder, ik ben er geen lid van. Hoeft je niet te zijn. Je gaat daar van die... Zeg het eerst in het Duits, hè? Dan zullen we misschien... Du is mis von diesen Haufen etwas machen wie deine die Naso-militanten orden. Wat wil zeggen, moet men van die boel... Ja, min of meer, maak er iets degelijks van. Ja, ja. Hè? Goed, ik heb dat aanvaard. Kon niet anders, dat moest ik doen. En ik ben hier... Ja, november... Wacht, november 42. Actief tot einde april 43 gekomen. Was die aanhang in ieder geval van de Algemene SS Vlaanderen dan zo'n, van zo'n bedenkelijk allooi? Dat men zoveel moest zuiveren? Bedenkelijk, het was, ze waren in taal, algemeen gezien waren ze niet naar mijn maatstaven. Niet naar de maatstaven van die Naso-militantenorde. Mm-hmm. En ik heb al wie niet naar de dienst kwam en afwezig bleef, eenvoudig uitgesloten. Uh-huh. U heeft toen namelijk, dat heb ik teruggevonden, niet minder dan 300 man uitgesloten. Ja, dat zal zoiets geweest zijn. En was er dan zoveel kaf en zo weinig koren? Ja, het is te zien wat jij kaf en koren noemt, niet waar. Van mij was, niet waar, de dienst. Ja? Ik kwam onverwacht. Men heeft mijn tabel moeten indienen wanneer de stormen vergaderden enzovoort enzovoort. En daar ging ik daar onverwacht naartoe, zonder mij te melden. En als ik dan zag dat bijvoorbeeld in Roeselare, waar zoveel man, waar een storm was, en ik zag daar 5, 6 man, heeft die stormbaanleider zich moeten verantwoorden. Ja, het schijnt inderdaad dat vooral in de storm West-Vlaanderen veel kaf zat. Ja. En weinig koren. Want u heeft daar eens bepaalde vaststellingen gedaan. Hè? Ik heb daar onder andere vastgesteld dat er daar heel wat van hun uniform misbruikt maken om te smokkelen. Ja. U heeft mij gezegd dat ongeveer 2/3 smokkelaars waren. En wat smokkelen ze dan wel? 2/3. Hebt u mij gezegd, er waren er heel wat. Er waren er heel wat. Wat dan ze smokkelden? Ja. In West-Vlaanderen waren er hele straten, bijvoorbeeld in Hemelgem, waar dat heel de familie, mijn vader, moeder en zoon en dochters, sigaretten draaiden. Ah ja. Met die kleine doosjes. Ja, ja. Dan gingen die met die korfers naar Frankrijk. In uniform natuurlijk. En natuurlijk. En er was, de Duitsers zeiden niks, ze lieten door. Restman. Nou ja. En ze kwamen terug met wat ze in Frankrijk konden krijgen als sterke drank. Hè? Cognac. En daar heb ik onmiddellijk, dat heb ik onmiddellijk stopgezet. De Vlaamse SS, meneer Verbeelen, moest zijn, ik haal nu aan, de keuren, de uitlezing naar lichamelijk en geestelijk racistische maatstaven, de mobilisatie van de gaaf gebleven Neder-Duitse volkskracht. Dat was tenminste wat de Vlaamse SS-leiding voorhield. Doch reeds in december 40 had Reder het nodig geoordeeld te spreken over de infiltratie van twijfelachtige elementen in de Vlaamse SS. In 1942 heeft Van de Wielen betreurd dat zoveel, ik haal aan, avonturiers en ongure elementen tot de SS toetraden in Vlaanderen. Waren die dan van zulk bedenkelijk allooi dat en Reder en Van de Wielen zulke uitspraken moesten doen? Meneer De Wilde, hij zat nog niet in de wereld, ook niet in België, en een partij gegeven waar niet ongoede elementen daarbij waren. En vooral niet in een partij, Peter, of in een organisatie, die schon verspricht, macht zu erreichen, dann bei der Macht möchten die viel dabei sein. Nicht wahr? Und es war wohl zu Recht, wenn Reder und Van de Wielen sie beklagten auf Elemente, die sich hineinschlichen, um mitschlecken zu können an der Machtposition. Ja. Das ist eine Maar het gaat natuurlijk, meneer Verbeelen, het gaat om de mate waarin. En u had dat kunnen voorzien dat ik verder zou gaan. Want Van Hulsen en François, die beide leider zijn geweest van de Algemeen SS in Vlaanderen, hebben volgens hun eigen verklaringen duchtig moeten kuisen. Heel wat SS'ers waren in feite smokkelaars in uniform.
Van Hulse herleidde 3 stormen tot 1 enkele storm. Te Gent bleven er na de grote kuis van de 240 man nauwelijks 92 over. Dat is beduidend minder dan de helft. Dus er moeten daar nogal een pak, laten we zeggen, avonturiers en ongure elementen hebben ingezeten. Velen zijn gekomen, wel ze hoopten natuurlijk een stukje macht en mogelijkheden te bekomen. En materiële voordelen, hè? De 22e oktober 1942 leed het VNV een zwaar verlies. Die dag overleed inderdaad de Gent, Staf de Klerk. De VNV-leider was reeds lang ziek, maar zijn dood kwam toch nog onverwacht. Onmiddellijk na zijn overlijden werd ten huize van Hendrik Elias, toen burgemeester-commissaris van Groot-Gent, beslist de volgende dag de raad van leiding van het VNV samen te roepen. Tijdens deze vergadering spraken alle aanwezigen zich ervoor uit dat Elias de overleden leider zou opvolgen. Elias aanvaardde dat voorstel. De Duitse SS-leiding was met deze nieuwe VNV-leider niet ingenomen en had eigenlijk gewild dat Edgar Delvaux de Klerk zou opvolgen. Het is goed mogelijk dat Delvaux toen van dit SS-plan niets geweten heeft. De aanstelling van Elias zette trouwens heel wat kwaad bloed bij de Duitse SS-leiding, die Elias reeds tevoren onze bitterste vijand had genoemd. Reder, hoofd van het militair bestuur, maar ook eregeneraal van de Allgemeine SS, kreeg inderdaad van Himmler fameus op zijn donder, omdat hij de aanstelling van Elias niet had verhinderd. En voor een uitzonderlijke keer dat Reder met vakantie bij zijn gezin in Duitsland was gegaan. Ieder was ervan overtuigd dat Elias diegene was die ervoor in aanmerking kwam. Want Staf de Klerk had enkele maanden vroeger aan Elias al eens gevraagd om hem tijdelijk te vervangen. Dat was niet doorgegaan om andere redenen. Maar iedereen wist dus dat Elias de aangewezen persoon was. Maar Elias wenst nog bedenktijd te vragen. Dan is naar het schijnt Victor Lemos tussengekomen, die zeer nauwe contacten had met het militair bestuur. En die heeft gezegd, pas op, want als je niet onmiddellijk een beslissing neemt, gaat de SS tussenspringen en gaat de toelating geweigerd worden om Elias aan te stellen als leider van het VNW, want die hebben een andere kandidaat. U typeert Staf de Klerk als iemand die meer dan eens de zijde van de radicalisten koos. Ik versta daaruit dat Staf de Klerk zijn verantwoordelijkheid niet ontliep. Nooit. Nooit. Is het nou zo, als we vergelijking maken tussen de Klerk en Hendrik Elias, dat we kunnen concluderen dat Elias veel meer een twijfelaar was dan Staf de Klerk? Elias was een wetenschapsmens en hij had dan ook veel historie gestudeerd, had veel meer ondervinding over het verleden en hij zag veel beter dan Staf de Klerk de gevaren die er verbonden waren aan een bepaalde tactiek. Maar vermits hij ook veel beter de gevaren zag, begon hij ook te aarzelen. En hij bleef dan gewoonlijk maar aarzelen, nog eens raad vragen daar of voorzichtig één stapje zetten naar daar of een stapje naar daar om te zien welke de gevolgen zouden zijn. Met het gevolg dat er nooit de definitieve breuk is gekomen. Alhoewel, van het ogenblik dat hij aan de leiding van het VNV gekomen is, was hij vast besloten geleidelijk er een einde aan te maken. Maar juist dat twijfelen heeft zo lang meegesleurd dat hij er nooit een einde aan gemaakt heeft. Thank you.
De dood van de klerk en zijn opvolging door Elias zal een keerpunt in de collaboratiepolitiek van het VNV betekenen. Elias zal beginnen af te remmen. In Vlaanderen zal de gespannen verhouding tussen de Devlag en het VNV onder het leiderschap van Elias tot een ware oorlog uitgroeien. Het samengaan van de Devlag met de Vlaamse SS einde 1943 besluit een evolutie, een parallel opgaan dat al in 1941 was begonnen. In VNV-kringen maakt men zich steeds meer zorgen over de toekomst van Vlaanderen en het Groot-Germaanse Rijk en over het toekomstig lot van het VNV zelf. Bij de Vlaamse nationalisten in de collaboratie groeit de twijfel tot wanhoop en verbittering. Maar vooraf zal u een spectaculaire koerswending in de collaboratiepolitiek van Degrelle meemaken. De overgang van het Waals legioen naar de Waffen-SS en de inschakeling van de hele rechtsbeweging in het SS-complex. Nu werden de Walen ook al volbloed Germanen. Nog een goedenavond.